Ja, het is mijn tijd, ik. Ja. De taxi zal er wel werden. Ja. Nou, dat jong, 10 uur. Ja. Nou, hoge kost het dus best. Ja. We gingen, voordat het in onze vader kwam, al een deal sluiten. Ik zei, als ik allemaal naar het rusthuis moet, dan ging ik 3 dagen in de week naar huis. Nou, dat is akkoord, maar 3 dagen, dat is niks voor me. Dan moet je thuis ook nog eten sieren, no? Dus ik ga 3 middags. Want je bent beide echte Arenders. Ja, ik en dan, ja. Ja. Je laat je hele leven, hoor. Je bent groot worden, je hebt je dat squallen, de eerste opleiding gehad, je bent het kerken. In het kerkwerk heb ik een soort tijd stutsen. En de muziekvereniging heb ik haast 16 jaar lid van geweest. Daar ben ik nog een erelid van nog. En ja, dat is dus je leven als het ware. Je laat je geschiedenis. No? We ben hier in 54 gekomen. Toen ben we getrouwd. Toen hebben we dit huis herleven. Ja, dat is 63 jaar geleden, in van december. Ja, en ik al gisteren Komt er ook Friesland erbij. vond hij toch een heel mooi hier, dat weet je, 2018. Ja, als je dan wat ondergrond hebt, dan is die met die samen om. Dan maken we weer ophouden. En ik heb een aard, als ik er met gang ben, dan moet dat kleer. Dit is het mooiste wat ik maak. Watermolen. Nou, dit is een van de poppenhuizen. Die heb ik gewoon stickers zien maken voor kleuren. Ja, dit is iets van een rummy cup. De mensen die binnen daar mooi wat trilleren, maar die houtjes en zo. En, nou ja, die plankjes is ook zo'n weefspul, dan valt het zo makkelijk om. En dan kun je hier die houtjes zijn zetten. De held van zo'n is draaien hier. Maar je bent altijd verloren, Nonne. Meer gewoon. Mijn vrouw en ik willen zijn. Maar zeker wat van mij. Ja. Je kom je 3 keer in de week? Ja, maandags, de middags, waaien de middags en vreed. Maar maandags dan ging ik dus jongens nog eten, dan wil ik ophalen hier naar een koor in Haarstation. Dan ben je hier de hele middag en dan ga je jongens naar de Haarstation. Ja, het is van mij de mooiste dag, zeg ik dan. Maar van een vrouw de meeste dag, zoals ze dan. Dan ben je het zo lang voort. Ja. Nou ja, ik kom weer thuis, dat is dat is het, maar ik word ook eens bezig geweest, overleiding. Ja, dit is net de betaling. Bij wijze van spreken.